Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag is mijn laatste dag hier als reporter, dus ik ga afscheid van jullie nemen. Maar ik heb nog wel wat voor jullie. Ik ga nog een beetje goochelen als afscheid voor jullie. Kunnen jullie er ook naar kijken. Nou, zoals jullie kunnen zien heb ik hier zo 4 boeren. En die 4 boeren die kunnen een kunstje, want als er 1 keer mijn vingers knipt. 1 boer zal zich omdraaien, zoals je ziet. In dit geval een ruitenboer. En ik kan nog een keer in mijn vingers knips. En wie is er niet? Kijk, de ruitenboer is weer terug. Nu is de harteboer is omgedraaid. Ja, nu ligt hij bovenop en dan knip ik wel in mijn vingers. De harteboer draait terug. Nu is de schoppenboer omgedraaid. Ik heb nog een laatste keer in mijn vingers knipsen. Alle kaarten draaien weer terug. Alleen zoals je net hebt gezien zijn het 4 blauwe boeren. Wat je denkt dat het is. Maar ik moet het ook weer wat bekennen, want eigenlijk zijn het 4 gemarkeerde kaarten. Ja, jullie weten natuurlijk dat wij best handig zijn met video. Dus misschien is het wel een videobewerking wat je ziet. Maar ik zal bewijzen dat het niet zo is. En dan heb ik een truc voor jullie thuis. En wat ik wil dat je doet, ik wil dat je een van deze kaarten onthoudt. Hou hem in gedachten. Zeg hem niet hardop, maar hou hem in gedachten. Oké. Ja, hou hem in gedachten. Want wat ik nu ga doen, ga de kaarten een beetje mixen. En ik haal 1 kaart haal ik weg. En wat je nu zal zien,